31 meest aangevraagde platen van het jaar. En bijzondere nieuwjaarswensen. Dit is de Postbus 31 Top 31. Met Pieter Kiewiet. Het veldboeket gaan we dadelijk draaien. Gezongen door Marij. Goedemorgen Marij. Goedemiddag. Goedemiddag al. Goedemiddag al. En nou, door Thee. Goedemiddag Thee. Goedemiddag. Nou, de nummer 1. Ja. Mag ik van boord gewoon? Ja, dat mag van boord gewoon. Zeker. Zoals normaal in het duo ontneem ik Marij al altijd de eerste woord, maar ik zal dadelijk ook gelijk stoppen. Ja, echt Pieter en ook luisteraars, ik voel me persoonlijk, ik heb het natuurlijk met Marij hier niet over gehad, want dit is toch volledig verrast, bijzonder trots. Echt, ik meen het om zo hoog te eindigen. En een lees die door niemand gemanipuleerd wordt, die niet in een achterkamertje door een commissie wordt samengesteld, waar niemand belang bij heeft, waar geen bonnen voor nodig zien, wat puur door het Limburgse volk en niet alleen in de provincie, vergeet het niet, vooral ook Overzee, Brabant, Noord-Holland, Oederode, Veldhoven, ik noem dit maar een paar plaatsen ook steeds van uur dat ze luisteren in dit meest populaire verzoekplatenprogramma. Op de eerste plek te staan. Of vul, dat is de muziek zo om 1 uur. Ja, dat pak ik vandaag extra hard, moet ik zeggen. Nou, dat is een mooie woord, Thee. Moest je luisteren, hè? Chef Diederen, daar werden 64 keer om de muziek van Chef Diederen gevraagd. 37 keer geneed van het leven. Nu pas op, want Thee en Marij, daar werden 83 keer om gevraagd. Dat is erg veel, hoor. En maar liefst 66 keer werden gevraagd om het veldboeket te draaien. Dat is erg veel. Ik zal nog heel even woord nemen en ik huur ze maar gauw dat klein beetje aan de andere kant. Ja, ik kreeg er gewoon kippenvel van. Waarom? Marij en ik hebben altijd geprobeerd met de muziek mensen in hun hart te raken. Als het gaat om een geveulige melodie. Maar ook op een tekst die klopt. Een tekst die wat zit. Die iets meer zit als van lol, bol, tap, nummer tap, pap aan de bar. Maar natuurlijk hebben we ook altijd gezorgd omdat we ook moeten overleven op de bühne. Bij al die feestelijke activiteiten. Voor een vlug plezier met vrolijke, vlotte liedjes. En ja, dan is het meer een streling dat Marij in 1992 tegen Hannelore Winter zei, of in 1993. Hannelore schreef nog eens een liedje over het veldboeket. En dan is er natuurlijk de vraag terug van, ja, wat bedoelt ze met een veldboeket? En dan gaat Marij spuien wat wie het tegen een veldboeket aankijkt, dat je mam altijd naar de verjaardag kwam, bla bla, maar dat moet ik maar zelf zeggen. En zo is het langzaam ontstaan en Hannelore heeft het natuurlijk als spits in ons Limburgse provincie van Limburgse teksten, samen met al die andere Jacques Poels en G. Reinders en gaan ze maar door, dat heeft het natuurlijk geweldig ingekupt. Ja. En nu is het wel goed geweest, want doe gewoon niet Marij in zijn voor. Vind ik ook. Ja, maar hij is dat gewend, hè. Dat zij altijd humeurtje ja, en dat maakt hij niet uit, Pieter. Wie is het leven met zo'n drukke man dan? Dat heeft er maar één het woord te doen. En als hij dan alles raakt wat ze had willen zeggen, dan is dat helemaal goed. Nee, natuurlijk weet iedereen dat hij momenteel wat ziek toe is, waarop hij heel gauw de draad weer op te pakken, want we werken keihard aan. En dat hij zijn woordje in kwijt kennen, dat het een extra streling is als het zo moeilijk is. Want eigenlijk is dit gewoon een heel groot compliment, een hele mooie beloning zo aan het eind van het jaar die we kregen. En eigenlijk moeten we dan ook niet verzuimen. Kijk, als we het ook aangevraagd werden, dan is het natuurlijk fijn als op de radio gedraaid moet worden. Dat is nog fijner als de mensen ervoor vragen, want dat blijkt wel in die programma. Ja. Maar de mensen die de liedjes gemaakt hebben, die verdienen dus ook die pluim. En de mensen die zo'n programma maken, sowieso, dus stikt er veel energie, veel werk in. Die is een zeer prettige stem om naar te luisteren op zondagmorgen. Die mogen we ook niet vergeten in het hele verhaal. Dankjewel voor deze mooie woorden, Marij. Marij, luister, ik heb nog een vraag. Iedereen weet dat het niet heel goed gaat met de gezondheid van Thee. Daar is heel veel over geschreven, daar is heel veel over gesproken al. Ja. Maar wat ik in veel interviews, ik heb ze niet allemaal metgekregen, maar die wat ik metgekregen heb, wat ik daarin misde, was van, wie gaat Marij om met dat probleem? Wat veel sticht er nu? Kijk, het gaat dich toch ook aan, Marij? Nee, dat gaat me ten zeerste aan. Omdat hij altijd de grote karttrekker van het duo is geweest. Heeft hij altijd, vind ik, veel meer werk erin gestoken nog als ik in het duo zie.
Ik kan op deze manier wat druk doen. Hij woont alleen, heeft 2 zoons die toch ook een eigen leventje hebben. Ik voel me wel verantwoordelijk ook mijn schenken door in bij te dragen. En dat het gemakkelijk is, kan ik niet zeggen. En dan probeer ik niet dat we de optredens moeten verzuimen. Dat vinden we heel erg. We vinden het nog erger om de eventuele organisaties waar we niet kunnen komen voor de kop te stoten. Hopelijk gaat er gauw veranderingen komen. Maar het is lastig altijd, voor mij ook, altijd te moeten zien wie iemand pijn liet. Altijd maar pijn heeft. Het is lastig om iedere keer opnieuw weer de moed eronder proberen te steken. Proberen te troosten. Daarbij heb ik tegenwoordig dan 2 huishoudens. Daar moet ook een keer gepoetst worden. Er moet ook een keer een nieuwe vaas bloemen komen. Er moeten de boodschapjes gedaan worden. Dus het is wat zwaar op het moment allemaal. Maar ieder huisje is een kruisje, Pieter. En deze kleine waarderingen die we dan vandaag weer krijgen, die helpen ons om de schouders toch recht te blijven haaien. Ja. Tij, wat zijn de vooruitzichten? Wat zeggen de medici voor de toekomst? Wie lang geeft ze dat probleem met de zenuwen? Want daar gaat het eigenlijk om, hè? Dat geknalde... wat ik voorop stel, ik wil het vooral echt niet lang maken, want de tijd is ook niet nog. 27 jaar chronische pijn heb ik tot voor 7 maanden terug eigenlijk kunnen verbergen. Met wat therapie, medicatie en de slechte dagen, dan bleef ik binnen. De goede dag zien de mensen weg. Maar toen kon ik eindelijk niet meer lopen in april van de een of de andere dag. En dat kwam door een zenuwbeknelling van Oeteruk. Dat is een zware operatie geworden waar ze bot hebben weg moeten sliepen, et cetera. En in Nijmegen, de Radboud Universiteit. Alleen, wie ik daar uitkom, dat bleef het grote probleem. Omdat als zenuwen langdurig beklemd zijn geraakt. En waarschijnlijk zit deze zenuw al 27 jaar beklemd. Nou, die oude pijn zal altijd blijven. Maar de nieuwe pijn van de laatste 7 maanden ik niet meer kan lopen. Daar hopen we de meisjes nog van, en ik vooral natuurlijk, dat die gaat uitdoven. Want het belemmert me heel erg. En op dit moment kan ik nog geen 4 minuten lopen. En ik heb heel veel pijn en moet ook terugvallen op die zwaardere middelen. Ja, dus het is nog een beetje vaag. Ik wens dich heel versterkt voor het nieuwe jaar. Hoop dat er toch weer gauw wat leven in de zenuw gaat komen. Voor Marij natuurlijk ook de hartelijke wensen voor het nieuwe jaar. Marij, voor dich en voor die gezin. En ik hoop met iedereen dat we weer heel snel op het podium zijn, alle 2. Nou, als dat zou kunnen, zou het heel fijn zien. En daar gaan we voor. Goed. Goeie roets. En voor dich en voor alle luisteraars een geweldig goed uiteinde. En in ieder geval één ding, gezondheid voor iedereen. Dat is het belangrijkste. Dat wist ik nog. We gaan Hannelore Winter ook bedanken voor de prachtige tekst die het gemaakt heeft. Voor het meisgedraaide nummer in Postbus 31, het Veldboeket. We gaan er nog eens van genieten. Thea Marij, dankjewel. Fijne zondag en de goeie roets. Dankjewel. Als de dag weer eens versleten is, als ik door u verdrietig is, dan kijk eens nog dat veldboeket van mij. Die klaproes die de kleuren stijgt, wie zeer verbleekt je ogen geit, die druimbal van den hier en daar. Ik heb een veldboeket geplukt, dat stijgt in bleu, alleen voor dich. Een klaverbleedje van geluk, dat zoet alleen, alleen voor dich. Een musgeliefde wat ik zie, dat ik dich nooit vergeet. Met een kusmoe die dich vertelt, ik heb geluk voor dich besteld. Tegenbrei en het Veldboeket. Met dat nummer moeten we helaas het programma afronden. Het is bijna 1 uur.